Ik ben Eva Smalleganger en ik ben pedagoog en schrijver. Ik ben Annelies Lopez en ik ben documentair fotograaf. Ik ben Linda Braber en ik ben grafisch ontwerper. We hebben gezamenlijk een boek gemaakt die heet Only in Burundi. We wilden geen politieke en economische analyse maken van het land, maar we wilden juist focussen op de wilskracht van de mensen en de positieve verhalen die we daar konden vinden. In 2006 en 2007 heb ik gewoond en gewerkt in Burundi. Het is een postconflictgebied. Er heeft ongeveer 30 jaar burgeroorlog. Er zijn gewoon conflicten geweest in dat gebied. En tegelijkertijd, toen ik daar woonde, zag ik ook een heleboel mooie en niet voorziene positieve verhalen. En daarmee begonnen we om een soort moodboard te maken van welke personen zijn er dan? Wat zijn hun verhalen? Hoe zijn ze aan elkaar gerelateerd? Eigenlijk overleef je in Burundi niet als je die sociale netwerk niet hebt. Het is heel erg, je hebt heel erg nodig, elkaar nodig eigenlijk in feite. En het boek, ja, zoals Lien het heel mooi heeft vormgegeven daarin, is dat je echt per persoon kan zien wat je moet investeren om zo iemand te spreken. Ik wist zelf niet zoveel van Burundi behalve dat er ellende was. En ik vond het heel bijzonder om daar hele positieve verhalen te lezen over die mensen daar.